Ja, hallo, dit is de repetitieruimte. Ja. En dit is de toetsen van Charlotte. En dat is Charlotte van de toetsen. Mijn collega die het muzikale, althans de pianotechnische zaken doet. We zijn aan het repeteren aan het programma. En dit is het programma. Dit is allemaal teksten. En ik ben ze enorm uit mijn hoofd aan het leren, maar dat doe ik voornamelijk thuis. Mm-hmm. En we zijn hier de muziek natuurlijk aan het bekijken, maar ook heel erg wat komt waar. Dus de boel aan elkaar hangen, want een stapel teksten is nog geen programma. We hebben een paar liedjes, dat doen we dan uiteraard samen. Maar Charlotte is natuurlijk iemand met een die acteert ook een klein beetje mee. Zo dus, ja. Dus dat wordt heel leuk. Maar ja, er zitten dus stukjes in die gaan over Vrienden voor het Leven. Over hoe maak je een comedy, over wat is humor. Maar maak je geen zorgen, het wordt geen documentaire. De liedjes zijn over het algemeen heel geestig. Ja, ik zit een beetje op te scheppen. Maar Jeffrey was hier net, Jeffrey Schenk. Maar die moest naar huis, want die moest voor zijn zoontje zorgen. En Jeffrey en Charlotte vinden tot nu toe leuk wat ik gemaakt heb. En dat is echt een pak van mijn hart, want... Ja. Je doet het maar en je hoopt maar dat het een beetje ergens op lijkt. Maar ik heb je maar rempel betrapt op lachen. Zeker, ja. Net als te hard ook. Ja. Maar dat vind ik alleen maar leuk. Maar hier bijvoorbeeld, biefstuk is een tekst. Orgaantransplantatie is een tekst. Die zijn allemaal niet serieus hoor. Gezondheid is een tekst. Die begint serieus, maar loopt dan uit de hand. Armoe is een tekst. Eigenlijk hetzelfde. Ja. En ook de serieuze, ik ga ook serieuze dingen doen hoor, over de rottigheid die ik ook heb meegemaakt. Maar je houdt het licht van toon, dat is de bedoeling. Maar wat ik al zeg, je bent altijd bang, heb ik wel genoeg gemaakt? Want het moet anderhalf uur. Maar het lijkt er heel erg op dat ik... Kom goed. Ja, het komt, ja. Je moet kill your darlings. En daar bedoel ik teksten mee en niet collega's. Maar we zullen nog heel wat moeten schriften, denk ik. Ja. En het moet een geheel worden. Dus we hebben echt nog wel wat te doen. Ik ben best wel zenuwachtig. Volgens mij praat ik al heel snel nu. Nee. Ik ben toch een ADHD'ertje. Maar mag ik opscheppen en zeggen dat het leuk wordt? Tot zover. Ja, zeker. Nou, wij kunnen het in ieder geval heel goed vinden. Ook op het toneel. En dat is heel belangrijk, want daar gaan jullie profijt van hebben. Waarom hebben jullie nog geen kaartjes gekocht? Dag.